Welkom, dit is de Sideburns Club Harlingen en die heeft de unofficial Sideburn meeting van het Noorden georganiseerd. Alle welkom. En wat doen die eigenlijk? Wat doe je dan de hele dag? Naar mekaars bakkenbaren kijken en tatoeages zetten en bier drinken natuurlijk. Dus, Wat willen mensen meer? ja, wat is zo makkelijk kan het zijn. Go, Ja. go! Go, Johnny, go! Go! Go, Johnny, go! Go! Go, Johnny, go! Go! Go, Johnny, go! Go! Johnny, Wij zijn gek van een lekker biertje. Ja. En wij zijn gek van mooie tattoos. Dus dat is eigenlijk een beetje, ja, zo gaat dat wat je. Ja. En je bent ook heel zachtaardig van binnen, Jerk. Dat ben wij ook, ja. Gouden jongens. Ja? Gouden jongens? Ja, maar we hebben allemaal een heel lief gezicht, toch? Lief. Ja, natuurlijk. We zien er heel lief uit. Kijk, hier. Dag zo lief. Maar ben gewoon heel knuffelbaar. Ben je. En wanneer heb je dan bijvoorbeeld voor het laatst gold? Wanneer ik voor het laatst guld heb? Goh, nou, dan moet ik even nadenken. Ik zou het niet weten wanneer ik voor het laatst guld heb. Ja, nou, ik heb wat last van hooikoorts. Vorige week waren mijn ogen wel wat geïrriteerd. Toen traande het wel wat. Dan heb je het dan. Vorige week heb ik voor het laatst guld eigenlijk, ja. Zo, ga je voor mij op de knieën? Ja. Nou, dat gebeurt ook voor het eerst in mijn leven. Daar had je altijd al op gewacht. Ja. Eindelijk een man die dat doet. En wat heb je eigenlijk met je oor? Die heb ik opgerekt. Jongen, Bungelt lekker, hè? dat is het enige haar wat hij nog heeft, zeker de bakkenbaarden. Nou, ik heb ook een snor nu, hè. En waarom richt je nou een clubje op? Waarom? Ja, dat ben eigenlijk dat ooit is begonnen met een paar mafkezen. Die zeiden we gaan een bakkenbaardenclub oprichten. En hij is een bokkenkopje, hij ze dan, dat was het logo. En dat hebben ze voor de gein eigenlijk een beetje deed. En dat groeide uit tot een hype, dat was leuk. Wie is het? Wie is dat? Dit is het net beëdigd voorzitter. Nou, ik ben geen voorzitter, ik ben bestuur, hè. Het bestuur. Ik ben ook bestuurder. Dat is ook Dat is ook het bestuur. De voorzitter is net weg zeker. Maar allemaal bestuur en voorzitters en dit dat, maar het is gewoon toch een lollig clubje. Ik had vroeger een clubhuis met een boomhut en daar hadden we ook een clubje. En zo hebben jullie daar ook een soort van clubje. Ja, dat is het mooie ervan. Het is allemaal helemaal niet zo serieus allemaal, maar het is allemaal wel genieten. En het is allemaal gewoon feestvieren. Ja. Nou, het is ook een officiële stichting. Dus, Stichting? ja, het is de officiële stichting voor het behoud van mensen met bakkenbaarden. Dus vandaar dat je aan een heel bestuur vastzit. Dus dan... Vandaar wel mensen, ja. Overal in Nederland is wel een stichting voor, hè? Ook. Natuurlijk, dat is mooi. Je kan er gewoon een stichting van maken, joh. Je gaat even naar de Kamer van Koophandel hebben. Ik heb een stichting. Nou ja, en dan kun je shirtjes verkopen, noem maar op, stickers. Dus vandaar dat het ook op die manier geregeld was. Ik heb ook het bakkenbaren logo getatoeëerd. Waar? Dus je geeft echt hard voor de zaak. Ja, ja, ik kom er dus ook nooit meer vanaf. Nee. Nee, als ik dit eraf haal, dan denk ik dat ik dikke problemen kom bij de harde kern. Ja. Bakkenbaarden ook voor de rest van je leven. Ja, ik denk het wel, ja. Nou kijk, de rest gaat toch weg, maar bakkenbaren blijven volgens mij wel. Dat valt niet uit, denk ik. Tenminste, dat hoop ik niet. Bakkenbaarden forever. Ja. Zie, zit een slakje in, zie? Ja. Daar zit hij. Ja. Dat is het. Klopt het dat je hem daar binnen maar de laatste tar hierings? Ja, Voor het is sneur naar Zultheven, hè. Dan komen hier horden meesken. Want waar doe je me mooi? Het door mij aan de Ierpendij van Groei en Bloei. De nationale Ierpendij. En die is komend weekend. En die staat dit jaar hier in Franeker in het teken van de binnenstadstuinen. En Jim, hebben ze een mooie tuin? Ja, daar ben ik ook zo grutsk op. Ja. Maar het is wel een beul voor werk, hè?
Dus dat maakt al, hier heb ik hierbij en die weer hartstikke mooi. Nou, dan komt er een roeping en weg aardbeien. Nou ja. Ik zei in het begin van gooi er maar asfalt in. Zei jij wel, ja. Ja. Jij zei in het begin wel van, we konden de helft van de tuin konden we eens een keer verkopen, hè? Weet je wel? Ja. En, Maar nee. Nee, maar als je nou eerst ouder wordt, dan is het wel een bul voor werk natuurlijk. Maar moet je maar anders aanleggen. We hebben nu een tuin met heel veel verschillende planten erin. En dat is werk, maar je kunt natuurlijk ook een tuin met zo aanleggen dat je veel minder onderhoud hebt. Die organisatie van Groei en Bloei hier in de stad, die zeiden we willen graag mensen eens een beeld geven van tuinen in een binnenstad. En dit soort tuinen achter de huizen, die zien mensen nooit. Een tuin rondom een boerderij en zo, die kun je vaak van buitenaf al een heel boel van zien. En toen dacht ik, nou ja, laten we het maar een keer doen. En hoe zorg je ervoor dat je zo'n mooie stadstuin krijgt? Nou, een hele beul voor werk. Alle dagen uren, schoffelen, harken, lezen, stintjes die erin zitten, eruit hellen. En hoe groot is deze tuin wel net? Want er zit een heel soort gypt in. 800 centimeter. Lang en smal. Hij is lang en smal, hè? Heb je misschien nog een goede tip voor de meesten thuis die maar de tuin ondergaan willen? Ik denk dat je altijd vanuit moet gaan dat de tuin er voor jou plezier is. En niet omgekeerd. Want anders dan ga je... Heel veel mensen die zien tuinieren als werk. En dan wordt het een last. En je moet er gewoon plezier in hebben. De tuin moet je net in de macht krijgen. Nee.